Goedenavond, dames en heren. Ik vind het heel fijn om hier te zijn. Ik geloof dat mij iets te veel eer wordt toegezwaaid, want zo nauw betrokken ben ik nou ook weer niet geweest. Maar wel bij het begin. In 2013 kwam ik in contact met de initiatiefnemers van Holwerd aan Zee. Ik was in 2010 begonnen als regeringscommissaris, Delta-commissaris, voor het nationale Delta-programma. Dat Nederland veilig moet houden voor water en ook moet zorgen dat het leefbaar blijft. En er voldoende goed water, zoet water beschikbaar is. Een nationale opgave die regionaal ook werd ingekleurd. Onder andere hier in het Waddenzeegebied. En toen Marco mij een paar weken geleden belde en vroeg of ik deze avond zou willen openen. Toen heb ik daar vrij snel ja tegen gezegd. Ik moest even nadenken of het in mijn agenda paste. En of de auto zo lang kon rijden. Dat lukte allemaal wel. En ik denk ook dat ik voorouders heb die uit Friesland komen. Dat hebben wij eigenlijk ook daarnet besproken. Ik ben een heel end. Ik zit in 1780 geloof ik. Maar ik denk dat ik gemotiveerd ben om verder uit te zoeken waar de voorouders hier zeer waarschijnlijk vandaan komen. Maar in 2013 heb ik een beetje geholpen bij het op gang brengen. En niet omdat ik daar zelf een belang mee heb. Ik heb geen enkel belang. Ik ben compleet onafhankelijk. Ik heb economie gestudeerd. Ik snap een beetje iets van economie. En ik heb 40 jaar bij de overheid gewerkt. Dus ik snap een beetje hoe besluitvorming tot stand komt of kan komen. En dat is de kennis en ervaring die ik heb gedeeld met de initiatiefnemers. Maar mijn belangrijkste drijfveer om enthousiast te zijn en te blijven, ook nadat ik in 2019 met pensioen ging, is dat ik enorm veel waardering heb voor burgers, initiatiefnemers, die zo'n belangrijke ontwikkeling in gang willen zetten als hier. Dat is toch echt vrij uniek in Nederland. En niet 1 jaar, maar 10 jaar. En niet met een papiertje met wat berekeningen, maar dit project, voor zover ik het heb kunnen volgen, is van alle kanten onderzocht en is van alle kanten berekend. Ik weet dat de eerste maatschappelijke kostenbaatanalyse zo was, nauwelijks 1. En nu ligt er een economisch solide plan dat goed doorgerekend is. Er ligt een plan dat ecologisch buitengewoon interessant is. En, ik kan u verklappen, ik ben secretaris-generaal van Verkeer en Waterstaat geweest. Rijkswaterstaat is aan boord. En Rijkswaterstaat is een belangrijke partner, denk ik, voor de ontwikkelingen hier in dit gebied. Count your blessings, zeg ik maar in goed Nederlands. En daarom ben ik dus hier, om deze avond te openen. Dat doe ik bij deze. Maar met name om aan u ook te laten merken en mee te geven dat hier echt iets heel bijzonders ligt. En ik weet dat het op een gegeven moment in de politiek besloten moet worden. Dat weten we allemaal. En er moeten belangen afgewogen worden. Daar zijn de politici ook voor gekozen. En op 15 maart in de provincie kunnen we dat, en het waterschap kunnen we dat opnieuw doen. Maar met name tegen de politici die hierover moeten beslissen zou ik willen zeggen, ontferm je over dit plan. Maak je mede-eigenaar. Want het makkelijkste wat je kan doen is initiatiefnemers die hier aan gewerkt hebben, die een echt goed plan hebben opgeleverd, zeggen van nou dankjewel, we doen het toch maar niet. Ik zou het niet doen. Ik zou het omarmen, het een beetje van jezelf maken. Het is een belangrijke regionale ontwikkeling, niet alleen voor hier Holwerd, maar eigenlijk voor dit hele deel van Friesland, met een echt een mooie toekomst. En daarom ben ik hier. En ik zou graag dat willen onderstrepen. Ik ben ooit op Terschelling, een paar jaar geleden, was ik mijn zwembroek vergeten. En heb ik een nieuwe zwembroek moeten kopen, om nog een beetje te kunnen zwemmen. En die heb ik uit de kast gehaald. En het is echt waar. En deze zwembroek heb ik bewaard om over enige tijd, als ik dat ook nog kan meemaken, als eerste in het binnenmeer te zwemmen. Dank u wel.
Prima. Ik dacht dat het van een zwembroek een grapje was, maar het is echt waar. Ja. En volgens mij bij deze ook afgesproken dat u de eerste zwemmer bent in het binnenmeer of de binnenzee, waar Merlijn straks het nodige over gaat vertellen. Zijn er vanuit de kerk, vanuit de zaal, mogelijk nog vragen aan de heer Kuiken? Prangende vragen, want hij is er nu en gaat straks weer in de auto naar Den Haag. Oh, sorry. Ja, altijd rondkijken. Sorry. Ik ben een van die statenleden die over een maand een beslissing moet nemen. Gefeliciteerd. Wat vindt u van de afweging die het College van Gedeputeerde Staten in Friesland gemaakt heeft ten aanzien van het hele verhaal? Nou, daar ga ik geen commentaar op geven. Jammer. Nee, weet je, ik ben er niet bij geweest. Ik heb ervan gehoord. Ik ga dat niet interpreteren. Ik denk dat het een feit is dat er nu een voorstel bij Provinciale Staten ligt. Dat is de vertegenwoordiging van het volk. Beter hebben we niet. En we vertrouwen vol op de Provinciale Staten. Dus ja, goede hoop erop. Leuke cartoon trouwens. We zetten hem er toch maar even bij. Nou, het is hetzelfde. Oh, meer handjes. Ja. Dankjewel. Ik ben Griete Wiemenga, zelfstandig statenlid in de provincie. En u noemde het gegeven, er ligt een goed, solide, doorgerekend rapport. Kunt u zeggen wat daar dan misschien zo opvallend aan is, omdat het dus zo solide is? Kenmerken waarvan u zegt van en daarom is het nou juist zo goed? Nou, laten we aan de buitenkant beginnen. En met name door de contacten die in de afgelopen tijd met Rijkswaterstaat zeer productief en constructief zijn geworden. Althans, dat heb ik kunnen vernemen. Ik heb wat contacten inderdaad kunnen leggen. Gesprekken kunnen begeleiden. Ook met de natuurorganisaties. Die ecologische ontwikkeling buiten dijks, laat me het zo zeggen. Die is echt heel bijzonder. Dat wordt die overgang, zeg maar van zee naar land, wordt zachter. De kwelders, eigenlijk een heel nieuwe ontwikkeling wordt er mogelijk door die natuurlijke geul. En niet wat oorspronkelijk het doel was, een rechte geul, zeg maar. Dus dat laat ook zien dat de initiatiefnemers hebben hun plannen ontwikkeld om het haalbaar te maken, ook bijvoorbeeld voor Rijkswaterstaat. En dat levert, meld ik u nog maar eventjes, ook echt flink middelen op uit de gelden die er zijn voor grote wateren. Dat is één deel. Het tweede deel is dat je, denk ik, hier in Holwerd en ook misschien in de toekomst naar het achterland, economisch, toeristisch, recreatief een enorme kans krijgt. Door dat getijde meer of zee, ik weet niet hoe jullie het noemen, dat ontstaat. En ik was wel echt onder de indruk van de economische berekeningen die ik daar in de laatste versies van heb gezien. Dus ik vind zelf dat in de afgelopen 10 jaar je dat plan hebt zien ontwikkelen en robuuster zien worden. Ook al zie ik ook wel dat er partijen zijn die afhaken of die het minder goed zien zitten. Maar ik kan nu echt, ik kan niet anders dan veronderstellen dat bijvoorbeeld het waterschap er echt belang bij heeft dat die natuurwaarden ontstaan. Want het is voor hun compensatie voor andere projecten die ze doen. Om maar een voorbeeld te noemen. En ik denk dat die slipkant, dus dat is echt ook een nieuwe ontwikkeling die je ziet. Daar kan geld mee verdiend worden. En daar kan je dus ook dijken mee versterken. Dus ik denk dat als je dat in gesprek blijft en dat met elkaar blijft doorontwikkelen, dat daar eigenlijk alleen maar winnaars kunnen zijn. Ja, en voor uw informatie voor de Provinciale Staten, want het is geen commissieavond vanavond, dat is volgende week, 1 februari, ook in Holwerd. Maar de middag geeft ook de projectleider Holwerd aan Zee. Alle resultaten van de onderzoeken worden gepresenteerd van 1 tot 2 op het provinciehuis, speciaal voor statenleden en raadsleden. Om al dat soort vragen daar ook goed te stellen. Goede vragen overigens, daar doe ik niks aan af. Maar daar is volop de gelegenheid daarvoor. Was er nog 1 vraag, hoorde ik? Ja. Ik ben Sjoerd Ouwek, ik ben boer en ik heb ook een recreatiebedrijf. De uitstroom van zoet water, dus die menging,
Dat stond er eerst wel in. Dat gaat dus nu niet door. Maar was dat ook een hele interessante, als het gaat over die natuurontwikkeling, had dat iets toegevoegd dat je ook een uitstroom hebt van zoet water? Of zeg je van nou ja, als het alleen een geul is met in- en uitstromend zoutwater, dat is eigenlijk net zo interessant? Voor de goede orde, we hebben nog steeds een zoetwaterlokstroom. Ja. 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 Ja, sorry voor... Ja, nee, zeker. Ja. Marco gaat deze Ja. vraag beantwoorden. Ik snap ook dat u die niet kan beantwoorden. Ik ben ook niet de projectleider, maar toevallig weten we wel overal veel. Ja, we zijn geen expert, maar we horen wel eens wat. Aanvankelijk, 2 jaar terug, in het zogenaamde voorkeursalternatief werd gesproken, als je vismigratie zou willen, dat je heel veel zoet water naar buiten zou moeten pompen. En daar stond wel op bezwaar vanuit, onder andere landbouw, moeten we nou zoveel zoet water die zee opspuien. Nou, daar waren we zelf ook geen voorstander van. Natuurlijk willen we dat niet. Alleen, toen kregen we wel de verwarring vismigratie en vismigratie. Wij hebben heel veel geld ook binnengehaald omdat we ook bijdragen aan vismigratie. Alleen als je met experts om tafel gaat zitten en je hebt het over vismigratie, dan kunnen experts al heel snel losgaan op alle soorten, elke dag, overal, heel veel. Dat heet ook vismigratie. En daar werd het voor ons wel verwarrend van, nee, we hebben alleen een lokstroom. En als je dan alleen een lokstroom hebt, ja, draag je dan ook bij aan vismigratie? Ja, nog steeds. Nou, prima, we hoeven niet meer dan nodig is. Dus die zoete lokstroom is er nog steeds, dus we gaan niet overtollig zoet water verspillen omdat we vissen naar binnen willen halen. De stroom is er of is er niet, dat is ook de natuur. En dat is ook meegenomen in de optimalisatie. Maakt ook dat je veel minder kunstwerken nodig bent, wordt het plan daarmee ook goedkoper van. Dat is ook de optimalisatie van Holwert aan Zee. Nou, we gaan door naar de volgende spreker. Het zijn goede vragen waar volgende week ook nog ruim voldoende de gelegenheid tot is. Dank daarvoor. Oh, we hebben ook nog een leuk presentje trouwens, voordat het misgaat. Ja, we zijn van alle markten thuis, alsjeblieft. Voor de lange reis, niet voor onderweg. Maar wel heel erg lekker. Het is de watloper, Theo toch? Ja, de watloper. Gemaakt in Holwert. Regioproduct, streekproduct. Daar worden we steeds beter in.